Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor weer. Zo jongens, het is weer zoiets, een nieuwe aflevering. De van keel Besteed schrapen en dan nog zo en dan, openen. ja jongens, het is weekend geweest voor mij. Dus, dat is een zwoere dag. zwoere dag. Voor het vandaag hebben we over irritaties. Oké, en irritaties is... Iedereen heet ze. Ja. Ja. Ik kan kleine zien, ik kan ook dagdagelijks zien. Kijk, een kleine irritatie kan ook een hele goede irritatie worden. Hè? Ja. Zeker. Want meestal zien de kleine dingetjes wat... Opstapelen. Juist, ja. En hoe heb je dan over privé, werk, online? Hoe moet ik rekening met houden? Ik denk toch voor privé toes op zorgirritaties. Ja, één Op de grote werk heb irritatie. zorgirritaties. Wat hè? Net één grote irritatie. Nee. Sorry, Ja, sorry. jullie nu weer erbij betrokken. Ja. Nee, maar ik ben wel van mening, als ze kleine irritaties liet lopen en dan niks van seks, kan het echt gigantisch uit de klauwen lopen. Ja. Ja. Wat is de goedste irritatie? Hoe irriteert je zich aan? In het algemeen, gewoon... Als Ja, je nu zaken- gaat maar zeggen, dan denk je, ja, dat... Bij En mij- meer lui die achter mijn rug dingen doen of zeggen. Dat vind ik gewoon niet zo. Ik heb het over kleine dingen. Echt. Gewoon hele stomme dingen. We hebben, ik ga heel stom. Hè? We hebben op het kantoor 2 kapstukjes. 2 huikjes en daarboven nog 2 huikjes. Dan denk ik, als ze op kantoor komt, dan hangt ze aan de bovenkant en de jas hangt er zo onder. Dan moet een andere. De jas optillen. Dan moet ze tussen de jas om dan... Ik vind het ook graag dat er 2 bovenaan halen. En dan hangt de ene jas over de andere. Zo is niet veel nevenaan. Ja, dat is hongel zo. Dus, Oké, en dan denk je, ja, begin gewoon aan de onderkant en dan kan de volgende gewoon makkelijk dat... Ja, heel stom. Ja, dat is alleen een wedstrijd. Hè? Ja. Nee, ik ben het ook zelf, ja. Soms... maar Ja, dan nu denk- komen die jassen wel goed staan natuurlijk. Ja, Dat heb je heel lang precies. niet gehad. Ja, Nu ja, komen die ja. irritaties. Ja, en dan, het is meestal ook, ook een wisselwerking, hè. Ik heb dingen waar ik me bij Kim aan irriteer. Haar sleutels, hing ze nu zo'n sleutel... Gaat. kasken. Kas, ja. Ik heb je over dat ding hangen dan. Dan hing ze lelijk ding in de gang en ze flikkert daar sleutels op de trap. Ja, dan denk je, ja... Ja, maar dat zien die kleine dingen natuurlijk. Ik heb dat bij ons altijd als ik thuis kom, Ja. brand leeg. Op de badkamer, bovenop zolder. En die ding staat er dan nog ergens in. Hè. En ik heb al een keer ieder gehad en dacht ik, maar ja, weet je, via de Philips Hue app leeg op de badkamer goed. Ja, zou het zo zijn op de wc. Ja. Dat dan niet gelegen goed. Op een douche of zo. Ja, maar ze zien toch... Maar ik denk dan nog, Kim heeft dan keer 10 irritaties over mij. Ja, tuurlijk. ik ben niet zonder irritaties, dat Nee. gaat echt niet. En dan denk ik, is dat ook bij u Ik kan het bijvoorbeeld? wel hè? voorstellen dat Kim dat deed, ja. Ja, dat snap ik, ja. Ja, dat snap ik. Ik ben niet makkelijk, hè. Maar bijvoorbeeld, is bij u gewoon wel eens de battle van wie kan het langste dingen in de prullenbak duien totdat er helemaal ontploft? En... Toevallig heb ik vanmiddag de Drabbekstuut en de PMD-tuut vanuit. En nu is dat wel een ongeschreven wet bij ons toe, dat ik dat dan. Ja. Maar dan ben ik daar bijvoorbeeld een hele dag niet geweest door druk met werk en zo allemaal. En dan zie ik tot er nog allemaal dingen bijgepropt zien. Ja. Ja. Is En dat dan bij je u zo met gewoon... een vinger aan de size of gaat van die laatste... Of er wordt karton en lege flesjes op de hoek van de keuken gezet. En dan vraag ik van, leven, hè, voor mijn beeld, is de, zeg maar, is hier van nu gewoon een beetje een wedstrijdje doen? Of betekent dit van, als we beginnen te stapelen, moet Kenneth het naar achter brengen? Of Maar wat is dat? dit is zo herkenbaar, want we hebben het toen is ook altijd over. Kijk, je kan letterlijk gewoon op de keuken de rotzooi neerzetten. En dan loopt ze dus naar de bank om te gaan zitten. Maar als ze 3 meter weer loopt, kan ze in de drempel gooien. Ja. Maar dan blijft dat dus op de keuken staan. En dan kom je binnen. En het eerste wat ik altijd dan is die keuken weer opruimen. En dat gaat zo, ja, altijd. Ik ken er wel slecht tegen als ze gewoon... want ik kwam vandaag toe naar het werk en Melissa had vrij gehad. Ja, we zijn dan zuus toch meteen tot het allemaal laat. Mensen vrijheid gehad. Toen Melissa we zien alle 2 van. We houden niet van rotsen of van drukte of zo. Maar als we alle 2 zien werken en dan komen ze toe. En natuurlijk met 2 pubers. Dus ze denken, kut gek. Dan heb ze gedoucht. Wie van handdoek heb ze gebruikt? Ja. Nou, 1 douchebeurt, hè. En even op de grond. En even voor dit. Volgens mij nog en even de handen af te drugen. En even voor de... Ja, dan denk ik, maar jong. We moeten allemaal wassen. Dat is geen hotel, hè. Ja.
En dat zijn wel dingen, en dat krijg je natuurlijk ook nog straks met pubers. Nee, maar dat heb ik nu met het speelgoed van de kinderen. Ja, dat op zondag Kijk, natuurlijk. ze zien natuurlijk nu op de leeftijd dat ze zelf wat ze uitholen, ook weer kunnen opruimen. Ja. En wat nu letterlijk gebeurt, ze maken van mij spelen, dat is helemaal geen probleem. Dan gaat die looi gaat open. Maar tussen 9 en 5 goed niet. Ja, en dan gaat die looi open, rieten ze alles terug wat ze kunnen vinden. En dan gaan ze met zo'n klein ding spelen. Dat dood, 24 seconden. En dan gaan ze weer het anders doen. En dan zeg ik, ja jongens, als je nu weer wat gaat spelen, hier staat opruimen. En dat krijg je toch niet helemaal erin. Het is best wel nog een beetje een soort leraar. Ja. Pedagogisch begeleider. Ja. Coördinator. Als je dan kom je thuis en dan denk je, oh, het ziet er uit. En dan hebben die kinderen natuurlijk de hele dag thuis gespeeld. Als het regent, is het nog erg. Want de Maar kinderen dan niet kijk je naar daar moeten. niet op. Ja, tuurlijk wel. Wow. Zeker. Nee, maar dan komt ze dus thuis en dan denkt ze, oh, ja, echt. En de kinderen moeten het roet en die moeten, ja. maar als het dan dus de hele dag geregend heeft en dan zitten ze met het binnen. Regelaars kan. Ja, maar Ja, slechts- de jong deed dat. Leuk, hè? Hij gaat echt letterlijk, net als een lazer aan, gaat aan de tuin, gaat er rondjes fietsen. Mm. In de regen. Ja, die hebben een tuin. Zit- Ja. zit er met Dus dat gewoon in de mutsko tuin waar runden zoiets, Ja. hè? Ja, de ronde van Wolder. Wolder. Aan de Van Bung. hazendansen. Ja. Van Bung. Asian dance. Ja, precies. Maar dat zien dus een beetje internationale dingen wat vrij tegenkomen. Of van ontmaskeren zien. Internationale Moest ik dingen. ook de auto. Rotsen in de auto. Wie is dat bij u verdeeld? Zodra we een weekend weg zijn geweest, wilde ze dat alles uit de auto weg is. Vond ik echt verschrikkelijk. Ja, ik denk dat het dicht hetzelfde is bij mij. Goed, dan moest ik dat opruimen. Ja, ja. Oké. Hij wordt een snipje gegeten. Dat beperkje wordt in de deur open. En ik zit, En de deuropening ik hoor. zit Ja, nu ja. straks. Verschrikkelijk. En ik eet dat snot niet. En dan zegt ze, ja, dat op stichtje. Dat heb ik niet. Oh, ik dacht achterin, sorry. Ik dacht Nee, achterin. ja, de kinderen doen het natuurlijk Ja, ja. ook. Maar ja. Of zekdeukjes, ja, noem maar op, ja. En als je op de bank zit, ik weet niet wat voor bank je hebt, ja, met kussens en allemaal van die spleten tussen, heb ze er allemaal als ze dings, ze zit en dat ze, en zit je? Nee. Nee? Wat Dat zag ik ook. is... Dat ze wat dat is ook een tuur doet als leeg, die wat ze zo achter zijn Nee, kussen ja. ingeschoven is. Nee, Stiekem dat heb zo. ik niet. Nee. Ja, dat heb ik al eens gehad. Een roeituut. Een roei, ja. Dat is als je... Dat is een ganse restzak. Oké, dat is een restzak. Maar over restzakken gesproken, Ja. ja, die willen natuurlijk eerst keer duurder ook. Maar wieveel heb je er? Zo gemiddeld? Ik denk op per 2 Maar die des weken... niet afval niet scheiden. Hè? Nee. Ja, ik wel. PMD? Ja. Ja, dan vooral wel. Papier. We hebben er net zo mee begonnen, omdat dat heel veel afval scheelt, zeg Ja. maar. Ja, Roeituten. papier. Moesten daar in een of andere brievenbus moesten karton in gaan persen. Gek. Ja. Maar nee. Dus ik gooi dat altijd weg bij Heb ze een Leonidas. 64 inch tv gekocht, kan ze dat door zijn spleetje gaan duwen. Ja, maar ik gooi die weg bij Leonidas. Oh ja. Kregen de clubs, kregen dan nog Ik dan eens, wat inderdaad Bung. in geul. aan geld. Bij het zwembad daar iets naar voren. Nee, ja. Dus dat is fijn. Dat zit gewoon een goed container. Dan Ja. kunnen we dat in duwen. Maar inderdaad, met de PMD-share, dat zit echt enorm. Ik denk dat we gemiddeld 1 restzak hebben per week. Ja, zo gaat zal het zien. En Ja. PMD tussen de 1 en 1,5. Ja. Ja, ik denk wel dat er iets meer rest. Dat sowieso twee wel sowieso zien. Ja, maar goed, ja, we zien misschien met veel Dat is veel, volwassenen ja. ook. Hè. Dus dat is natuurlijk ook anders. En in het verkeer natuurlijk ook. Hè. Ik vind het zo verschrikkelijk wie lui in een bubbel kunnen leven. Het zouden we op Daalhof. Reis op een rotonde. Pak die rotonde gewoon en de zuus van... Niet gelogen, 30 meter. Komt een vrouw aan. Elektrische fiets met een rotvaart. De zuus gewoon aankomen, hè. Helmkop, voor het geval dat Dat is weer de iemand hongerige. anders die niet shit loert, wil. weet ze wel, hè. Ja. En die vlucht in die rotonde op. En iedereen dan zus of ik het niet gezien heb. En die stopt daar en zus te veel en begint te toeteren. Ze loeren nog giftig. Ze hebben helemaal geen idee dat ze helemaal geen vuurling Nee. hadden. Nee. Dus het lijkt Maar gewoon dat is aan- bij iedere rotonde. Ja. Die haaien dan zonder bij Ja. de fietsers niet voor niks. Die moeten stoppen voordat ze Ja. de rotonde opkomen. Dat die ze wel graag ergens- opzetten, die haaien dan. Nee, Ja, maar dit is ook de machine. met invoegen of zo. En dan lui en een beetje een toeter. En die hebben nog niet eens gehuurd tot zijn toeterbus. Nee. Die hebben totaal geen besef van de omgeving. Het is echt tot aan de lui goed opletten. Ja. Tot zien heet de pieboet gewoon. Nou, Dat is echt zo, ja. Maar ik reed dus straks terug de brug over, zeg maar, hè, Ja. richting Daalhof. De brug over. En dan ging eigenlijk een auto in een kaart gek. Naar rechts, naar links, remmen, daar lang. Dan denk ik, ja, sorry, maar daar kan geen hoge nood of zo bij zitten, voor mijn gevoel. Nee. Want het is gewoon alleen maar in het verkeer dat ik echt gewoon... Als een aas zo gedragen. de zucht zich gewoon Ja. gaat op. Ja. En dan plakken ze zich in de boom of gaat. En dan is het... staan er al een denken. schuld. Ja. ja.
Maar Ja, goed, dat vind ik wel irritant. dat je altijd de irritaties uitspreken naar degene. Ja. Nee. Altijd. Recent nog gedaan. Vertel. La, la, la. Nee, Ja? Nee, je was er niet bij. nee. Maar is goed. Heb je die van mij, ja? Die meeting Zo. dus straks. Is al weer vergeten. Ja. Zal het eens voor. Ja, nee, precies. No. Zijn ze Maar, nog goed op of niet? Nee, normaal niet. We zijn helemaal niet goed. Maar het bespreekt ze wel, toch? Ja, zeker. ja. En, ja. Maar ik denk, irritaties uitspreken naar degene is natuurlijk altijd even makkelijk. Nee. Nu heb je dat zelf niet, maar stel je voor op de werk naar de leidinggevende toe. Is een irritatie uitspreken natuurlijk heel lastig. Ja, dan loop ik het verschillende belangen door. Hè, Ja, natuurlijk. precies. Toesdanig het wel. Heel belangrijk. Leidinggevende. Nou, de leidinggevende. ja. Dat durf ze wel. Ja, dat durf ik wel, ja. Nee, maar ik denk dat dat juist heel belangrijk is om dat wel uit te spreken naar elkaar. Maar niet overal is dat mogelijk Ja, natuurlijk. op toes kan het bijna onvoorwaardelijk gedeeld worden. Zo. De wet zal dan Ja, ja. niet gigantische consequenties aan hebben. Ja, precies. Ja. Kijk, dan ziet hij irriteert als iemand verkouden en zijn neus niet gaat snoven. Ja, dat is een kleine irritatie. Dat moet moeilijk gesproken kunnen worden. Weet je wat ik ook irritant vind trouwens, nu zit dat seks. Knabbelen. Ja, Ja, ik Doe vind maar één. inderdaad smatchen en ja, gewoon geen log krijgen tijdens het eten en toch proberen. Weet je Ja. wel? Zo tussen de spaghetti sliert het door, probeer die log te... nee. Dat heb ik eigenlijk al, ik heb dat in het verleden al met gemaakt. Zwoer asemen vind ik ook heel irritant. Ja. Ik ken natuurlijk geen voorbeelden nemen. Nee, ik ken ook nog geen voorbeelden nummer, maar ja, dat is niks van toes, maar... Meestal is ze dan is dat oprecht wel zo. Meestal als je een koptelefoon hebt, dan huurt ze zichzelf in. Ja. Ja. Maar dat vind ik dus ook vervelend. Als bijvoorbeeld, het is heel stom. Dan leg ik een bed op een boekenstoel, hè, en dan vul ik mijn eigen hart kloppen. Ja. Je gaat hem ook aan irriteren. Net als ze erop gaan letten. Ja, precies. Of de leg ze op een oer en huur zijn hart kloppen in een oer. Of de huur zijn zwoere ademhaling Ik bij denk dat zichzelf. ze nu links op de oor en ruikt ze de zie. Dat ik gaat ga andersom dan. Nee. Nee, maar dan irriteer me dat. Aan zo'n dingen kan ik me Ja. gewoon irriteren, ja. En inderdaad smatchen en zo. Oh. Maar vooral dat dat eten, zo, en Ja. dat idee, weet je, dan denk ik, boah, dat is niet... Maar is dat die goedste irritatie? Nee, ja, niet het goedste, maar dat is wel wat ik nu toevallig invelen. Ik heb geen idee wat echt mijn goedste Mijn goedste irritatie irritatie is, en dat vind ik echt, hè. De En goedste kleine irritatie. Ja. goed, nou, ik vind dat echt wel een goedste irritatie. En ik ben zelf absoluut en verre van perfect, hè. Totaal niet. En ik heb ook mijn dingen wat totaal misschien niet kennen. Maar ik vind te laat komen vind ik echt verschrikkelijk. Ja, vind ik wel. Marvin. Ja. Marvin heeft er wel een handje aan, ja. Ja, weet je, er zijn nog lui die ook echt gewoon ook werken, dus wie het geer. En ja, wie vandaag Ook ook werken. Ja. Weet je wat het is? moeten Nee. werken. En dat bedoel ik heel globaal. Je zegt dat nu even, maar... dat bedoel ik echt globaal. Ja. Pak die even als voorbeeld, maar je Nee. bedoelt het... Iedereen heeft te druk. Iedereen... Ja, voor vanavond is Kim ook net gaat ieder maar weg moeten gaan en dat van nog moesten eten en... Snap ze? En dan denk ik, wat maakt iemand die te laat... En eindelijk te laat komen, kan altijd of 2 keer. Of het is druk. En we bespreken bijvoorbeeld... Nu hebben we toch om 7 uur afgesproken, van 7:30. Ja, we hadden ook kunnen zeggen, kom om 8 uur. Iedereen gaat meer spelen, waar iedereen... Snap ze? Dus dit is ook niet per se... Als voor een keer kan je zitten, is het ook prima. Ja. Maar ik bedoel echt met dingen, denk ik... Wat bepaalt degene nu dat hem zijn tijd... Of haar tijd belangrijker is... dan mijn tijd op degene nu te wachten. Dat zijn tijd is belangrijk en de spreeks gaat over zo. En dan denk ik van ja... En dat is zakelijk gezien bijvoorbeeld ook. Ja, wieso zit hij nu bij de Coffee Lovers in 20 minuten op hen te wachten? Ja, dat is ook mijn tijd, hè? Ja. De andere tijd is niet belangrijk, hè? Dus ik vind het te laat komen vind ik ook echt een hele slechte eigenschap van iemand. En sommigen hebben het goed aan hun kont hangen. Dat ze altijd te laat zien. Sorry, gaat ik. De tweede stelling. Ja, dat is te klein. Dan spreekt ze het ook goed. Ja, bij deze man. Ja, wie wacht te laat? Die is toch altijd te laat. Nog gek. Die was altijd een handig vinden. Nederlijk is nog lakken. Oh my god. Nee, Nou, kent zich er zelf niet in dat ze te laat is. Nee, ja, ik ben me echt serieus nu bedenken wie nu wacht te laat.
Nee, nu nog niet. Ja, Nee, 3 maar wie minuten. dan? 3 minuten. Maar dat Wie was dan? het met. Nou, er zien ook opnames geweest of hij stond er te wachten. Dus ze zei, ik spring nog even de douche in. Oh nee, dat was niet Nee. tijdens de opnames. Dat waren opnames op het friethof. Je wordt dan nerveus. Nee, oké. Daar ben ik... Oké, als je dat doet, dan verontschuldig ik me meteen. Ik ga me gewoon echt verslapen. Het is niet van, oh, ik ben te Ja, laat. dat Dat is gewoon één voorbeeld wat gewoon... Ja, half 12. Ik ga me afgesproken? echt verslapen. Het voorbeeld wat ze nemen is gewoon het voorwerk op 27/11. Zoals we een live podcast hebben. Inderdaad, we gingen moesten gans naar boven bij de Sint-Jan. Wekker gezet en ik schrik gewoon om 11:10 wakker. Had hem 10:30 afgesproken. En ik dacht, dat is me aan het bellen. Ik wees me aan het bellen. En ik zei, ken het. Ik denk, fuck. Ken het. Ja, Dan is het al te inderdaad. laat. En toen heb ik me Stond er inderdaad... al, hè? Ja, Toen ben ik inderdaad gaan douchen. Want ja, weet ze. En ja, goed. Nee, maar ik zeg dat nu. Ja, maar dat heb je gelijk. Maar het toch is- 27/11. Als je Maar ja, dat maar dat, ziet. tegenover staat wel weer dat ik ook wat dingen wat een andere dan, zeg maar, die zangen net bijvoorbeeld. Ja, dan is dat, ja. Ja. Maar ja, spreek ze het uit, ja, maar ja, het moesten wel tijdig uitspreken. Leg het dan wat het is. Als het is wat totaal niet relevant is, of wat het niet weer is om ruizing over te maken, ja, is dat niet zeggen. Nee. Nee, maar ik hou wel van hier. Als iemand gaat vindt van mij. Ik heb een keer gehad over de grootste kleine irritatie. Ik vind het echt heel vervelend als iemand altijd zijn neus optrekt. En dan bedoel ik niet in zijn kier, of als ze verkouden is het allemaal nog wat overzien. Maar gewoon iemand wat het heet als trekske van hemzelf. We zijn een keer teruggevlogen van Miami naar Madrid, denk ik, moest we overstappen, ja. Er zat iemand een rij achter me. Die had dat om de 20 seconden dicht. Ja, daar heb ik toch echt van gezag op een gegeven moment. En wat zegt ze dan? Hey, Ja, do you speak ja, English? nee, maar op een gegeven moment is een woordje hij is al genoeg. Hey! Nee, maar het is gewoon Wie echt... wel, ik weet, doe het first. Stel ik voor, Nee. ik sta achter dich. Wie draait zich dan aan? Hey! Ja? Nee, maar ik word echt giftig. Op een gegeven moment, maar dat gaat borrelen. Ja, ja, dat gaat. Ja, maar de likstar, zo half ongemakelijk in de stoel, zo naar achter. De best meug, want de best vreugd moet opstaan. Deze zit recht op, dus die zit, hem dat- zit met ja. cinnamon. Maar Ja, ja, precies. Gewoon dat. Ja, ja, maar dan ook huur tot ze de week eens eten. Ja. Ja. Nee. Ja, dat, Maar dat is dat- eigenlijk zo en wat die... ja. Ja, precies. Die was zo, die moest dan- eigenlijk goed en dan moest pakken. dat Maar maar die zelf gaat ook niet eens in de gaten. Dan hebben we dat zelf niet in de gaten. Nee. Dus, en dan denk ik, oh, en dan ga ik borrelen en dan word je giftig. En dan voel ik gewoon die zenuwen in mijn Maar lief. wie- voel ik maar hoog als zij in komen. een vliegtuig zit, hebben ze niks van oordop of AirPods of Nee, ik denk wel, koptelefoon. als de of- volgende keer gaan vliegen, tot ik me Oh, ik wacht. Ik heb van die altijd noise lekker... reduction zo gaan metnemen. Want Het is wat irritant van jongens. Gewoon altijd over de tijd heen. ja. ja, Alsof we dit gewoon even een 2.0 een keer maken. We hebben genoeg irritaties. ja, gaan we nog een keer over beginnen. Ja. Jongens, tot de volgende keer. Zitten we alweer erover heen? Zeker. Ja, tot de Hoi. volgende keer. Hoi hoi. Hoi.